Een van de Friezen die profiteert van de wenningmarkt die weer op gang komt, is André de Vries. 3 jaar lang had hij zijn wenning verhierd om de verkoop net slaagje woe. Maar nu is er zijn huis eindelijk kwijt. Goed nice dus voor André, al zit er wel een keerzijde aan. Als je het vergelijkt met 3 jaar verliezen inderdaad, dan hebben we wel 20%, ben wel 20% naar beneden gegaan. Maar ja, dat is in deze tijd zo. Je kunt nog wel langer wachten, maar je weet net wat het brengt. Dus op een gegeven moment moet je de beslissing nemen. En dan stap je daar maar doorheen. Als je de nieuwe kwartaalcijfers van Makeldersvereniging NVM erop najoggen, dan verlenen de percentages jou maar eren. Wat kunnen we daar nou niet opmaatje? In iets provincie ben in het tweede veenzier van 2013 694 wenningen verkocht. In het eerste veenzier wienen dat er 472. Dat is een toename van 21,5%. Nou, ik denk dat het verschrikkelijk goed is met het vertrouwen wat mensen nou weer krijgen. Er is politieke rust ontstaan. Vorig jaar hebben de verkiezingen, onrust door overdrachtsbelasting, hele grote onrust in de merken. En dat is dit tweede kwartaal, dit jaar eigenlijk, is dat goed inzetten. De verkoopcijfers per regio verschillen wel bot. Zo ruikt je huis in Zuid- en Zuidwest-Friesland een stuk makkelijker kwijt als in het Noordwesten. Ik heb mijn flat nu een jaar bijna te koop. Ik heb 1 aspirant koper gehad die leek geïnteresseerd te zijn. Hij heeft de indicatie gegeven dat hij mijn flat dus niet wou kopen. Dus in 1 jaar 1 gegaderde. De huizenprijzen gaan nog altijd omleeg. De gemiddelde Friese wenningprijs is op de stuit goed €176.000. Dat is 4,2% leger als een Nierlien. Die onrust in de merken, het ging net goed, dat feit, dat hebben we gewoon, die prijsdaling de weer. 4,3% ook landelijk en wij doen het nog iets beter hier in Friesland. Dat hoort. Maar het aantal transacties blijft wel positief, nog steeds hetzelfde dan vorig jaar. En dat is wel een heel positief signaal. Dus prijsdaling, ja, die is west, terug de onrust in de merken. Maar ik denk dat we momenteel op de goede kant op gaan.